Ik ben Janne, 11 jaar en ik kom uit Didam. Ik ben Yvonne, ik ben 11 jaar en ik kom uit Winschoten. En hoe heten deze dingen? Oksborden. Oksborden. En hoe kom je erbij om te gaan oksborden? Nou, ik was eerst op de oksbord van haar broer en toen wilde ik heel graag één, dus daar heb ik er eentje gekocht. En wat was voor jou de reden om te gaan oksborden? Nou, heel veel vriendinnen van mij hadden al zo een en toen vond ik het ook heel leuk. En is het moeilijk? Nou, aan het begin wel, maar als je er eenmaal aan gewend bent, dan lukt het wel. Kunnen jullie dit mij ook leren? Ja. Ja, echt? Ja. Ik denk dat je als eerste één voet erop zet en dan gelijk de andere. En nu moet je naar voor en naar achter. Als je naar achter weet, ga je naar achter. Hoe? En hoe stop ik? Om naar achter te leunen. Oh jeetje. Achteruit, afstappen. Achteruit afstappen. Ja. En dames, hoe lang duurde het bij jullie voordat jullie dit konden? 2 dagen. 1 dag, maar ik had het al eerder bij een vriendin gedaan. Echt waar? Ja. Ik vind het nog hartstikke moeilijk. Ja. En oefenen jullie dan gewoon thuis op de straat? Nou, ik heb gewoon geoefend hier op de camping, op het gas. En ik het thuis. Oké. Nou, nog een keer. Ik vind het wel spannend. Oh. Lukt nog niet zo goed, hè? Voor de eerste keer deed het wel heel erg goed. Oké, maar heb jij een tip voor mij? Meer balans houden. Ja. Heel veel kost zoiets. Nou, die van mij was in de aanbieding, maar meestal zijn ze iets van €200. Oeh, en heb je dan met je eigen zakgeld betaald? Ja. En jij? Voor mij was het €250, maar er was ook een aanbieding van €200 en ik heb hem ook zelf betaald. Zo, en hoe komen jullie nou al die zakcentjes dan? Voor mijn verjaardag, voor mijn rapport en ik had nog, ik heb eigenlijk 2 jaar gespaard. Ongeveer voor. Alleen maar gewoon zakgeld. Haha, ik ga naar voren. Hey, en wie is nou het snelste voor jullie? Geen idee. Ik denk dat we dat even moeten uitvinden, of niet? Is goed. Is goed. Dames, klaar voor de start? Af! Hey! Jij hebt gewonnen, hè? Ja. Ja. Met echt maar echt op een seconde. Of wil je revanche? Ja hoor. Ja? Gaan we nog een keer proberen? Goed. Mooi. In 3, 2, 1, go! Zij was weer eerst. Ja. Dan ben jij de winnaar van deze prachtige Omroep Friesland Simmer in Friesland bril. Dankjewel. Wat vind je van je bril? Heel blij ben ik ermee. Ik vind hem heel mooi.